Yo, what's up mensen, iReleased A hier en weer een nieuwe commentaar van Pokémon voor jullie, oftewel FireRed Road to be a Master Walkthrough en het is alweer episode nummer 5 geloof ik. Dat zou zomaar kunnen, vorige keer was ik uit de Zubat Cave gekomen, ja ze noemen de Zubat Cave omdat de Zubat gewoon kut waren. En je zag me hier snel eventjes een Spearow vangen, ik heb namelijk mijn Spearow ingeruild voor mijn Pidgey. Want zoals ik zei, ik dacht ik speel altijd met de Pidgey, ik dacht nu neem ik een keer een Spearow en that's it. Mijn team op dit moment, jullie kunnen ze rechts zien, je ziet nu mijn team, zijn nieuwe nieuwe aanwinsten. We beginnen met Sparky. Sparky is level 19, de Pikachu. De level 20, Nalight, oftewel de Charmeleon. De level 20, Wiggles, beter bekend als de Jigglypuff. En dan heb je nog Missy, de level 18, Nidorina. Oftewel, ja, het is veranderd in Nidorina. En dat is gewoon fijn, ik kan naar Nidoqueen veranderen, maar dat ga ik later pas doen. Dan heb ik een level 18, Bro. Die is Bro, is nog steeds level 18. En Birra is dus mijn, ja, zoals je zag, mijn Spearow die ik gevangen heb. Die is ook level 18. Ik heb ze allemaal lekker lopen trainen, want... Dan kan ik Misty verslaan. We gaan kijken hoe ver we komen bij Misty. Nou, we gaan beginnen. En we gaan hier de gym in. Ja, dat nummertje. Oké, ik ben deze trainer. Ik ga er niet ontwijken. Het is altijd fijn om even je Pokémon nog extra te trainen. En we gaan zien hoe we dit gaan doen. En mijn checkpoint is vandaag om van hier naar Bill te gaan. Dus ik wil Bill ook verslaan. En dan save ik hem daar. Even kijken hoor. Sparky used on the shock. Nee, ik ga niet naar Bill. Ik ga naar LT Search vandaag. Ja, tot en met LT Search. Ik ga LT Search niet verslaan, maar ik ga er wel naartoe lopen. Voor degene die LT Search niet kennen, dat is de derde gym badge. Shellder! Nou, kom op Sparky. Laat zien wat je kan. Sparky, use Thunder Shock! Boom! Good job, Sparky. You're a good Pikachu. Alright. Maar wel heel vet als we Misty. Deze Pokémon zijn denk je hier denkt, oh joh, ik pak al die water Pokémon aan. En op een gegeven moment moet je tegen Misty en ineens is die... Zijn ze... Fucking sterk, ouwe. Dan denk je, wat de hel, hoe kan dit? Echt, denk je echt, gewoon die waterpals, die confused je. En het is gewoon vet vervelend. Vooral die Starmie. Ik denk dat ik ook een Starmie ga vangen. Of een Seedra. Ik kan er steeds aan twijfelen. Starmie of Seedra. Dus ja, jullie mogen zelf even een mening geven. Want dat vind ik wel chill altijd. En ja, doe dat maar gewoon even. Verder krijg ik heel weinig namen nog steeds doorgegeven aan mij gewoon. Dat vind ik wel jammer. Ik weet er eentje aan Anowinst dus, en Venice. Dus we gaan kijken wat ik daarmee kan doen. En ja, reageer gewoon op de video nog steeds. En geef gewoon mijn Pokémon een naam. Want dat vind ik gewoon super handig en super chill, super leuk. En ja, dan heb je tenminste ook wat inspraak, zou ik maar zeggen. Je ziet het, die Goldeen heeft 2 Thundershocks nodig. Dat is echt vervelend. Maar Sparky heeft hem verslagen. En we gaan nu door naar Misty. Oké, zal ik met potions? Nou, ik ga gewoon proberen zonder potions te doen. Let's go! We gaan voor jouw gym, we gaan voor jouw gym. Oh, het is de beste water type trainer around, zeg ze. Nou, oké. Wow, looking good, Misty. Star you! No, study me! Go, Sparky! Kom, Sparky. Gebruik je Thundershock. Je bent sterker dan Star you. En de eerste hit is gemaakt. En het wordt een... Nee, geen one-hit KO! En hij is paralyzed, dat is super chill. Dit wordt misschien wel makkelijker dan ik dacht, maar ligt eraan een Pikachu op de hele slechte defense. Dat zeg ik. En Staryu gaat down. Lekker dan Pikachu. Oftewel Sparky. Sparky heeft Staryu verslagen. 408 exploits en een... Ting-ting-ting. Level 20 voor Sparky. Oh, slam. Maar ja, het is, ik heb al... ik heb al Mega Kick. En Mega Kick doet meer damage dan Slam. Ook al raakt hij minder snel. Dus ik hoef geen Slam te leren. Stop leren Slam. Yes. Sparky heeft geen slam geleerd. Oké, Misty doet Starmie. Wil je change Pokémon? Ja, we gaan gewoon kijken. Ik ga het proberen om zoveel mogelijk te damagen. En dan ga ik kijken wat ik kan doen. Wiggles, you're up. It's your turn. Show me what you got, Wiggles. Come on, Jigglypuff. Hier, de Misty zit al Starmie, jongen. Starmie is een beast, level 21. En we gaan proberen te zingen. Maar de Water Pulse is sterk. Komt snel, komt hard en... Ze is confused. Dat bedoel ik, dat bedoel ik. Come on, Wiggles. Je kan eruit komen. Come on, Wiggles. Come on, Wiggles. Wiggles, you failed me once again. En Wiggles gaat weer down zonder wat te doen. Helaas. Kom op nou, waarom voor de camera? Ben je camera shy of zo, Wiggles? Wat is dit nou, man? Je blijft verliezen voor de camera. Nou ja, dan gaan we met Bro. Come on, Bro. Bro. Bro, gebruik je Fury Swipes. Uh-oh, komt-ie. Water Pulse. Wajo, het hit echt, echt hard gewoon. Jezus, die Fury Swipes gaat ook niet veel uitmaken, aangezien Starmie gewoon best wel goede defense heeft. Ik hit hem wel vaak, vier keer, maar helaas, het is niet genoeg. De Karate Chop gaat het ook niet doen, want ik ben alweer down. Nose. Niet chill, niet chill, niet chill. En dan gaan we proberen met Birra. Birra, kom maar op.
Ja, eigenlijk moet ik mijn Pikachu. Eigenlijk zou ik mijn Pikachu moeten healen. Maar daar heb ik niet zo heel veel zin in. Kom op, pack. Nee, Birra! En dan gaat Birra. Birra is ook verslagen door Starmie. Jongens, Starmie is echt een taaie Pokémon. Het is toch niet te geloven, gewoon. Kom op, Missy. Missy, jij kan hem hebben. Poison Sting. Uh-oh. Ja, die komt hard. Maar de Poison Sting. Ja, Poison. Poison die bitch. Come on. Nah. Come on nou, jongens. En daar gaat Missy. Missy is ook neer. En dan ga ik het overlaten aan Nalight. Nalight is natuurlijk slecht tegen Pokémon zoals Starmie. En Starmie is gewoon echt een taaie motherfucker. En de Water Pulse. Dat betekent dat ook mijn Nalight neergaat. Of net niet. De Metal Claw van Nalight. Gaat hij nog wat uithalen? Helemaal niks. Oké, wat gaan we dan doen? Zal ik kijken of ik een potion heb? Ik heb één potion. Ik ga één potion gebruiken op Sparky. Klopt, Sparky. Is voor jou. Starmie is voor jou, Sparky. You can do this. You can do this. You can defeat Starmie. Come on. Daar gaat Nalight. Nalight is down. Mijn Pokémon voor de eerste keer is hij dood gegaan. Het is ongelooflijk. Waar Sparky? Laat even zien wat hij kan. Come on, Sparky. Thundershocker. Waterpulse. Komt eerder aan. Dat meen je niet. 2 HP over nog voor Sparky. De Thundershock komt hard aan, maar niet hard genoeg. Dat betekent dat... we hebben een kans. En dat is deze kans. Gaan we hem pakken. Gaan we Starmie verslaan. Ja, we hebben Starmie verslagen. Down. Vol Starmie fainted. Sparky krijgt 931 exploits. What the hell. Die Starmie was echt een beest van een Pokémon. Woe. Ongelooflijk gewoon. En Misty gaat down. Het is niet te geloven, maar Misty heeft verloren. Yeah, man. Dat is heel fijn. We kunnen Kat gebruiken, maar Kat moet ik eerst nog ophalen. En ik heb een favorite TM. Een TM van haar is namelijk... Waterpulse. En dat is super chill. Wauw. He. Wat een overwinning. Dit voelt goed. Dit voelt lekker. Dit voelt fijn. Oh mijn god, die Starmie, jongen. Wat een beest. Ik weet zeker, ik ga nu voor een Starmie. Ik weet het gewoon zeker. Starmie is echt vet cool gewoon. Het is echt een leuke Pokémon. Een sterk beest, jongen. Ongelooflijk. Ja, wat we gaan doen. We gaan weer eventjes de options sound afdoen. Wat we gaan doen, we gaan op snelheid. Gaan we weer alle trainers verslaan die we hier tegenkomen hierboven. Gaan we richting Bill en dan richting de SSN. Let's go. Kom aan, met de muziekje erbij. En dan gaan we weer Caterpie en we're dood. Caterpie en de Weedle, Weedle Amber dood. Dat is heel fijn, dat is heel fijn. Weet niet wat het doet. Hup, Metapod ook dood. Doe je Metapod, was gezellig. Wat? Wanneer heb je gebruikt? Kukuna, oké. En dat was dit. Dat was, weer de pijltje. Bijna was ik weer de pijltje in mijn beeld vergeten. Dat is vorige episode. Dankjewel. Oh. Flying Pokémon, gewoon Amber. Had ze plaats, doe er niet moeilijk over. Oddish. Hup, Amber. Had ze plaats, doe er niet moeilijk over. Een Bellsprout. Oké, dan mag ik nog steeds Nalight in gebruiken. Nalight, die jongen, dit is zo chill. Gewoon al die gras-Pokémon, bug-Pokémon. En dan gaat Les Ali. Haha, Ali. Oké, cool. Pommetrainer, die heeft Rattata denk ik wel. Sandshrew, Ground-Pokémon, maakt niet uit. Hup, vuur eroverheen. Werkt als een trein. Ekans. Nou, ga ik gewoon nog een keer deze, waarom ook niet. Dus ik heb een Nalight zien in actie. Nalight is toch sterk. Hij liet zich net als het gewoon heel kut tegen Misty. Dat kon hij zichzelf niet bewijzen. Maar hij is echt een taaie motherfucker. Want hij is best sterk. Gelukkig naar Scratch. Ja, dat is niet zo slim. Of een Nidoran mannetje. Want die heeft namelijk een Poison. Angel op zijn voorhoofd. En die geeft je altijd Poison als je hem aanraakt. En dat is dus niet zo slim. Alright, Nalight. Je hebt Rayleigh verslagen. We gaan even naar beneden. Even naar het Pokémon Center. Let's go, PC. Go. Heel goed gedaan. Yes, dan gaan we weer. En we gaan weer op pad. En we gaan proberen om natuurlijk de laatste twee trainers te verslaan. Oh, Mankey. Oh, ik heb ook een Mankey. Gezellig. Ik heb wel op de bank staan, Mankey. Oh, nee, niet. Bij me, bro. Nalight, level 22. Dat was Ethan. Oh, was dat alles al? We gaan een andere gebruiken. Wie we vooraan hebben nu? Wiggles. Wiggles, laat een keer zien wat je hebt gewoon, ja? Ik ben een beetje zat. Oh, Nugget. Meer niet. Oké. Oh, het is Team Rocket. Dat ding is door. Nou, Wiggles. Laat zien wat je hebt, oké, Wiggles? Aight, cute. Die vind je cute. Hij vind je cute. Ja. Immobilize with love. En dat is wat ik wil hebben. En we gaan rollout doen. Kom maar. Ratsenplats. Nog een rollout. En ga je de eerste overwinning zien van... Ja, van Wiggles op camera. Goed gedaan, Wiggles. En het is natuurlijk weer een Zubat. De Zubat is een half vlieg. Dus we vliegen gaan uit. Natuurlijk Thundershock. En daar gaat de Zubat. Sparky laat ook zien wat hij in huis heeft. Die heeft natuurlijk gezorgd voor de overwinning. Op...
op Misty. En dat is gewoon super chill. Hier is natuurlijk een trainer, een steen trainer, dus ik ga het bro. Oké, ik zeg alvast, hier links zit een Oddish. Een Oddish wil ik graag vangen en ik ga Oddish ga ik zeker ook vangen. Dus mensen, de volgende episode zie je... Are you kidding me? Critical hit, low kick? Nou, ik moet opstellen een Jodo toch? Oh my god, oh my god. Got it. Maar ik ga dus een Oddish vangen hiernaast, hier links. Ik ga nou, dus dat ga ik nu niet doen, ik ga het offscreen doen. En het weten jullie alvast van tevoren, dat jullie niet gaan zeggen... Oké? Dankjewel. Goed, een Rattata tegen Missy. Missy gebruikt double kick, man. Dat is namelijk super effectief op normal Pokémon. Good job, Missy. Spearow, vlieg Pokémon, dit. En dan gaat natuurlijk Sparky. Spearow! En ook Thundershock, Thundershock, Pika Pika. Goed gedaan, Pikachu. En Joey is verslagen. En dan gaan we naar de volgende trainer. Get some Slowpoke. Ja, dat is niet fijn. Godnamju. Dit is super effective. Sparky. Oh nee, jongen. Confusion, jongen. Slowpoke is best een time, motherfucker. Maar Slowpoke is down. Sparky wint. En Youngster Dan, jongen, heeft een sterke Slowpoke. Maar niet sterk genoeg voor de geweldige Idolist Eye. Met zijn coole Pokémon. Missy. Oh oh. Dit wordt wat. Dit wordt een missie tegen een mannetje. Oh, en allebei double kicken. Oh, waarom doe ik nou voor ongeveer double kick? Scratch, meer damage. Haha. En een critical hit. En down. Nidoran, Nidoran. Ik kan niet goed tegen. Tegen wat eigenlijk? Tegen water, maar heb ik nog niet. God, nam de you. Amber, kom op naar Light. Good job, naar Light. Good job. Uit, uit, uit. Ik ga trouwens kijken of ik Water Pulse kan leren aan iemand. Dat vind ik wel fijn. DM case open. Water Pulse. Wiggles! Wiggles kan Water Pulse! Dat vind ik super chill. Wat ga ik weghalen? Van, ik denk dat ik mijn rollout weg wil halen. Ja toch? Ja. Uit. Bam! Water Pulse jongens. Dat is super chill om te hebben. Joe dude. Go Missy. Double kicker gewoon. Baf baf. Mudsport. En waarom gaf ik Thousand eigenlijk een best wel chill dat ik hem een Wiggles gegeven heb. Want Missy kan double kicken. Je ziet zo sterk tegen water, tegen steen Pokémon. En Wiggles is dat nu dus ook. Wiggles, Water Pulse. Yeehaw! Good job Wiggles, good job. Machop. Fight Pokémon. Wat is eigenlijk goed tegen fight? Je hebt Psychic en dat soort dingen. Vlieg. Let's get him. Haalt zijn plaats. Good job. Lekker hoor. Bira. Bira betekent eigenlijk voor degenen die het niet weten. Bira betekent bier in het Turks. Dus daarom dacht ik, nou, Bira. Vind ik leuk. Oké, let's go. Wiggles. Wiggles, Jodu. Waterpals. Waterpals, go. Go down. Daar gaat Jodu. Ik hoef dat ding niet daar, hoor. Trainer on acid. Zag hem gaan. Alles, Missy, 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 double kicker. Tak, tak. Oh, dat is niet fijn. Dat is niet fijn. Ah. Wat is het plat? Nou, ik wil er even poisonen, maar hij is een beetje stoer. Nou, maakt niet uit. Het wordt een battle gewoon. Survival of the fittest. Survival of the fittest. Scratcher. Ding. En Missy wint natuurlijk Pidgey. Dus een vibe Pokémon. Dan gaat Sparky weer naar voren. Sparky. Sparky, use your Thundershock. Thundershock, oes. Goed gedaan, Sparky. En nog een Oddish. Ik heb het eigenlijk te wisselen. Maakt niet uit. Nee. Nu met je sweet sand. Het plaats. Afpakken. Yeah, en we zijn aangekomen eindelijk bij Bill. Bill gaat natuurlijk zeggen van oké, dit is een experiment. Kun je even aanzetten. Ik zet hem aan voor jou, Bill. Doe ik het allemaal. En dan gaan ze. Goed, dankjewel Bill. Super gedaan. We moeten even met je praten natuurlijk. Oké, en dan krijg je een ticket van Bill om naar de SSN te gaan. En dat gaan we dus ook gewoon doen. We gaan eerst hierheen. En dan heb je daar een Team Rocket Chappie. Nou, let's go. En zoals jullie dus merken, deze episode duurt langer dan de andere episodes die ik ooit heb gedaan van Pokémon. Dus ja, ik weet niet of jullie het leuk vinden. Ik hoop het wel, want het is wel leuk voor jullie, denk ik. Right, dan gaan we weer. Alrighty then, Team Rocket Ground Use matchup. Gaan we scratchen gewoon. In the end, doe maar een double kick. Yeah, Karate Chop. Nou, gaan we even een Karate Chop geven, jongen. Got him, en daar gaat Missy, Drowsy. Volgens mij is een vechtpokémon sterk toch al tegen, of juist niet. Ah, oh, man, het is andersom. Ha, maakt niet uit, we gaan gewoon winnen. Ah, gaat die double kick weghalen. Screw you, yo. Oh, dikke headbutt. Maar de poison is sterk genoeg en 370 punten draaien. En Missy is level 20. Goed zo, Missy, de level 20 Nidorina. En dan gaan we de voorkant gaan we nu zetten in plaats van Missy. Zet ik dus weer Wiggles. Ik vind Wiggles gewoon leuk. Ik vind het echt een leuk. Nou. Ik vind het op de vrienden toe gaan. Hop, wat. Hermekeert, Burdeflurp. Nou, waar is die gast nou? Dat huisje, die zie je. Dun, dun, dun. Ach, geen Jenny, oh, zie je het niet. Hi.
Ik ben echt aan het twijfelen nog, want ik vind Persian ook wel een coole Pokémon. Maar nee, ik denk dat ik gewoon hou bij mijn Wiggles als normaal Pokémon. En dan ga ik kijken of ik hem mee kan nemen naar de Pokémon League. Ah, oh, een Butterfree. Maakt niet uit. Mega Punch. Nee, wat poos je dan? Wat doe je? Ik had een Butterfree. Bam, in je face. Nee! Nog een Mega Punch. Goed zo. Bam, 3 pompers op zijn gezicht. En Wiggles is level 21. Elijah, dat was leuk geprobeerd, maar je bent niet sterk genoeg voor mijn Wiggles. Een Pidgey tegen Wiggles. Doe maar sing. Lekker. En ze slaat. Oh yo, Wiggles is echt, cool. Gewoon nu. Waterfalls. Ja. Uh-oh. Poison die hit hard hoor. En natuurlijk een Pidgey. En een Pidgey wordt een Sparky. En Sparky gaat Thundershocken. En daar gaat Pidgey. Gezellig. Het was gezellig. En nog een keer een Pidgey. Let's go. Thundershocken. Alala. Isabel. Nou, ja, maar Isabel. Gedaan. Geprobeerd. Maar helaas is ik te sterk voor jou. En Wiggles doet sing. Ja, en Spiro is ook nog eens verliefd, jongen. Het is echt chill dat ik een vrouwtje gevangen heb, want dat is gewoon... Werkt gewoon Er zijn namelijk meer mannetjes en Pokémon dan vrouwtjes. En Wiggles wint, maar gaat wel dood hierna. Dat is jammer. Maar geef niet. Bro. Tegen Raticate. Quadichop, man. Kut. Eén klap dood. Gewoon in één keer kut in zijn nek. Dag Jeff. Was gezellig. En daar gaat Wiggles. No Wiggles. Gelukkig speel je nog niet de Nuzlocke Challenge. En ja, jullie horen dus nog niet. Ik ga dus wel een keer doen de Nuzlocke Challenge. Dat is gewoon als een Pokémon doodgaat, is hij dood en dan komt hij niet meer terug. En ik ben bij Alter Search en ik heb gezegd dat ik tot hier zou gaan. En dus eindig ik hier mijn episode. Mensen, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Ik zeg nog steeds, reageer voor de naam van mijn Pokémon. En zeg wat ik moet doen. Misschien een leuke regel nog verzinnen, behalve mijn Pokémon doodgaan. Nou mensen, wil ik jullie bedanken voor het kijken. Ik hoop de volgende keer. Volgende episode start ik met een Diglett die ik ga vangen hiernaast. En dus met een Oddish, dat jullie het alvast weten. Nou mensen, dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer en tot ziens!